Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ik zei die mooi is verbonden binnen via de livestream. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet, heb ik wel geloot, joh. Hallo. Hallo. Het korps is best mijn uitvoering, dat Jan ziet ik al, het is al oors en oors, dus dan maar wat even uitvinden hoe het wel maat. Ja, hij kan. Spaghetti? Het is een feest, ik kom niet van. De lamp is op de ja, ik ken ik wel bepraten. Kom wat verder, joh. Oké, nou dan ging ik zo terug. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Jansje Bruinsma van Skel. Mattie Kramer-Akker is zo'n oorroende man die in Blomkamp. Melle Brouwer had ik een nijplakje in Blomkamp gekregen. De adresstrookjes die lezen achter in de kerken. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. Jong protestant. Ontdekken wat Christ inhoudt. En de tweede collecte is bestemd voor de kerken. Dus organist is Joert Otto Roelofsen. Lector is Evert Bruinsma. De voorganger is dominee Zwerver uit Oudegem. De vierde kerst zal nou ondersteunen worden. En daarna zongen we het kerstlied. En aansluitend zongen we lied 437 de versen 1, 2 en 5. En dat zongen we indien het mogelijk is steende. Dan wens ik jou een zegen het dienst.
Laten wij stil worden voor de eeuwige onze Heer. Onze hulp is in de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot in eeuwigheid en die niet laat varen het werk van zijn handen. Genade en vrede zij u van God onze Vader, van Jezus Christus de Zoon, door de Heilige Geest. Amen. Heb ik hem al om? Ja, dit doen we. Hij doet helemaal niks. Je mag zitten, Jim. Zij pielen maar even. Goedemorgen gemeente. Hier en ja, thuis is het nou even voort. Maar wij binnen er wel, ja. Ik stapte van een week uit de huis. En daar ging ik. Het wie schippen, glad. En mijn knibbel viel het nog. En onmiddellijk dacht ik, West zat. Ik moet strijden. En misschien moet ik oor eens gewoon doen. En moet ik er wel uit? Zou ik net gewoon thuis bloeien? Ja, naar achteren. Oh. Oh. Moet ik er wel uit? Oh, zo. Nou. Die. Goeiemorgen. Nou ja, je snapt het wel. Je hebt misschien zelf, ik zat toch van een week. Oren hebben misschien tocht. We hebben meer redens. En waar zou het horen? Waar? En moet ik vrij nemen? Want dan heb ik misschien tijd om even op dat eerst te wezen. Nou, en zo heb je heel in het kwart in één verroerende levenshoudingen. De ene levenshouding gaat naar de angsten van oh jee. En de andere levenshouding gaat naar de blijdens. Moest zien wat mij nou gebeurt. Nou, als wij hier zo jood in het huis van de Heer binnen, dan maken wij altijd onze levenshouding op een bepaalde wijze weer wat resetten. Wij maken op een nieuw beginnen. En hier maken wij weer vertrouwen krijgen. En met vertrouwen kunnen wij weer verder de tijd terug. Nou, daar wil ik even mee beginnen. En verder boek zegt, het is mooi om je weer te wezen. Ik ben heel voorzichtig. Ik heb een dienst in orde gegeven van de morgen naar je witte werd orde leidt. Dat is zo. Heel voorzichtig ben ik hierheen rijden. Nou, voel me best wel mooi. Ik rijd voorzichtig weer waarom straks. Maar mooi om hier bij hem te wezen. Het is hier prachtig, zo'n grote beam in het kerken. Het is hier heel feestelijk. Jimbinder. Nou, wij hopen op een goede dienst mogelijk worden. Ik kijk even naar de techniek. Dit is de techniek, zag je. Kijk, in deze heeft ook iets gezegd van er is iets verloren. Het zit hier al je goed, maar ik krijg het gewoon niet alleen. In hoeverre ben ik te verstaan? Ja? Zal ik dit ding dan maar uit, man?
stoel ook knap zitten, joh. Zo is het. Ja. Nou, laat ons bidden. Heer onze God, in deze donkerste dagen van het jaar komen wij schuilen bij U en bij elkaar. Vaag weg voor ons de sporen van de nacht. De nacht waarin wij niet konden slapen. De nacht waarin boze dromen in ons spookten. De nacht waarin onze zorg om wat er op onze weg kwam niet tot rust kon komen. De nacht waarin we het verlies zo voelden. De nacht van gekwetstheid tot op het bot, spijt en schuldbesef. De nacht van eenzaamheid. De nacht van opgetrokken muren en oordelen die verwijdering brengen. De nacht van wapens en geweld. De nacht van slechte bedoelingen en snode plannen. En Heer, laat ons zien het licht van de morgenster. Uw liefde, vlees geworden in een kind. Ontferm u zo over ons allen. Amen. We zingen lied 259. Uit de schriften lezen. O God, maak ons vanmorgen open en ontvankelijk, dat het licht van uw woord bij ons kan binnenkomen en ons kan aansteken, zodat wij zelf tot een licht kunnen zijn. Door Christus onze Heer. Amen. De eerste lezing van deze morgen is uit de profeet Jesaja. Hoofdstuk 9, de versen 1 tot en met 6.
Hoor dan nu het woord van de Heer uit Jesaja 9, vers 1 tot en met 6. Het volk dat in duisternis ronddoolt, ziet een schitterend licht. Zij die in het donker wonen, worden door een helder licht beschenen. U hebt het volk weer groot gemaakt. Diepe vreugde gaf u het. Blijdschap als de vreugde bij de oogst. Zij jubelen als bij het verdelen van de buit. Het juk dat op hen drukte, de stok op hun schouder, de staf van de drijver, u hebt ze verbrijzeld, zoals Midian destijds. Iedere laars die dreunend stampte en elke mantel die doordrenkt is van bloed, ze worden verbrand. Ze vallen ten prooi aan het vuur. Een kind is ons geboren, een zoon is ons gegeven. De heerschappij rust op zijn schouders. Deze naam zal hij dragen: wonderbare raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst. Groot is de heerschappij en zonder einde de vrede van de troon van David en voor zijn koninkrijk. Ze zijn gegrondvest op recht en gerechtigheid en staan vast voor altijd en eeuwig. De Heer van de hemelse machten brengt dit in zijn vurige liefde tot stand. We zingen lied 454, vers 1, 2, 3, 4 en 5. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Lucas 2, vers 22 tot en met 40. Toen de tijd van hun onreinheid volgens de wet van Mozes ten einde was, brachten ze hem naar Jeruzalem om hem aan de Heer aan te bieden. Zoals is voorgeschreven in de wet van de Heer. Elke eerstgeborene zoon moet aan de Heer worden toegewijd. Ook wilden ze het offer brengen dat de wet van de Heer voorschrijft. Een koppel tortelduiven of
2 jonge gewone duiven. Er woonde toen in Jeruzalem een zeker Simeon. Hij was een rechtvaardig en vroom man, die uitzag naar de tijd dat God Israël vertroosting zou schenken en de Heilige Geest rustte op hem. Het was hem door de Heilige Geest geopenbaard dat hij niet zou sterven voordat hij de Messias van de Heer zou hebben gezien. Gedreven door de Geest kwam hij naar de tempel en toen Jezus' ouders hun kind daar binnen brachten om met hem te doen wat volgens de wet gebruikelijk is, nam hij het in zijn armen en loofde hij God met de woorden: Nu laat u, Heer, uw dienaar in vrede heen gaan, zoals u hebt beloofd. Want met eigen ogen heb ik de redding gezien, die u bewerkt hebt ten overstaan van alle volken. Een licht dat geopenbaard wordt aan de heidenen en dat tot eer strekt van Israël, uw volk. Zijn vader en moeder waren verbaasd over wat over hem werd gezegd. Simeon zegende hen en zei tegen Maria, zijn moeder: Weet wel dat velen in Israël vanwege hem ten val zullen komen of juist zullen opstaan. Hij zal een teken zijn dat weersproken wordt. En zelf zult u als door een zwaard doorstoken worden. Zo zal de gezindheid van velen aan het licht komen. Er was er ook een profetes, Hanna, de dochter van Fanuel, uit de stam Aser. Ze was hoogbejaard. Vanaf haar huwbare leeftijd had ze 7 jaar met haar man geleefd. En ze was nu al 84 jaar weduwe. Ze was altijd in de tempel, waar ze God dag en nacht diende met vasten en bidden. Op dat moment kwam ze naar hen toe, bracht hulde aan God en sprak over het kind met allen die uitzagen naar de bevrijding van Jeruzalem. Toen ze alles overeenkomstig de wet van de Heer hadden gedaan, keerden ze terug naar Galilea, naar hun woonplaats Nazareth. Het kind groeide op, werd sterk en was vervuld van wijsheid. Gods genade rustte op hem. We zingen lied 159a, vers 1 en 2.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Lieve meesten. Ruim een week geleden is mijn vader van 86 verhuisd. En daarmee verliet hij de woning waarin hij meer dan 50 jaar woonde. Over de drempel van dat huis droeg hij mijn moeder op hun trouwdag. Mijn zusje en ik leerden er traplopen en ook dat de kachel heet was. We vierden er onze verjaardagen en ieder jaar met kerst fotografeerde mem ons in onze mooiste jurken voor de kerstboom. Vanuit dat huis hebben wij onze moeder begraven. Mijn vader woont nu zo'n 700 meter verderop in een woonzorgcentrum, een bejaardenhuis. Zelf noemt hij die plek ook wel een rusthuis. Een plek waar je niets meer hoeft en waar je wacht op je dood. De dood. Dat is misschien wel het grootste geheim van het leven. Want mensen worden geboren om te leven en om lief te hebben. Maar mensen worden ook sterfelijk geboren. En vroeg of laat breekt die dood in onze levens. Soms is deze mild, soms is die hard, soms te vroeg en soms is het een bevrijding. Maar altijd is het een geheim, een inbreker, een vreemde in ons leven. Op de Bijbelkring die ik in Oudega heb, spraken we er ook over aan de hand van het Bijbelboek Prediker. En toen hadden we het erover wat de woorden jong en oud bij je opriepen. Jong, werd er gezegd, was vooruitkijken, de wereld willen ontdekken. Oud betekende terugkijken, inleveren, beseffen dat alles voorbij gaat en dat je sterfelijk bent. Maar vandaag ontmoeten wij in het evangelie Simeon en Anna. Twee mensen die in de traditie ook vaak als hele oude mensen worden neergezet. Denk maar eens aan al die schilderijen en tekeningen die Rembrandt van hen maakte. Stevast beeldt hij ze af als oude mensen. Zelfs al vertelt Lucas alleen van Anna dat ze een hoogbejaarde weduwe was. Al 84 jaar was Anna weduwe. Over Simeon zegt Lucas enkel dat de Heilige Geest op hem rustte. En dat hij hem geopenbaard had dat hij niet zou sterven voordat hij de Messias zou hebben gezien. Simeon en Anna. Het is niet heel gebruikelijk om ze in de advent al aan de orde te stellen. Meestal horen we pas van hen na de kerst. Als we Jezus' geboorte al lang en breed gevierd hebben. En toch past ook hun verhaal heel goed in de advent. Want in hun verhaal gaat het immers ook over wachten en verwachten. En over wat Jezus' komst voor onze wereld betekent. Hoor maar. Het is die dag, een gewone dag in de tempel van Jeruzalem. Zoals altijd is het er een drukte van belang. In elke hoek zijn er mensen. Hier zijn ze aan het bidden. Daar worden offers gebracht en daar is een groepje in gesprek met een rabbijn. En door al dat gedrang heen banen Jozef en Maria zich een weg. Het is de 40ste dag na de geboorte van hun zoon. En zoals dat is voorgeschreven in de Torah, zijn ze op die dag naar de tempel gekomen om hem aan God toe te wijden. Om te belijden, zoals ouders dat ook bij ons in de kerk kunnen doen, bij de doop. Dit kind is niet alleen afhankelijk van ons,
maar ook van de beschermende hand van de Eeuwige. De dienstdoende priester, zo stel ik het me dan voor, neemt hun offergaven met een onbewogen gezicht in ontvangst. Het zijn 2 duiven. Dat was de offergave van de armen. Want in Leviticus staat, als men zich voor het offer geen schaap kan veroorloven, moet men 2 tortelduiven of 2 jonge duiven meenemen. En daarmee vertelt Lucas ons hier, Jozef en Maria waren arm. En Jezus zal dus van binnenuit geweten hebben wat het betekende om in armoede op te groeien. De priester zag het ook. Hij zal gauw klaar geweest zijn met Jozef en Maria, want armoede maakt je immers maar al te gauw onzichtbaar voor anderen. Oninteressant. En dus draaien ze zich maar weer om, Jozef en Maria, en dan gaan ze weer met hun kind. Maar dan komt er ineens een oude man op hen af. En voorzichtig neemt hij het kind uit hun handen, draagt het als een kostbaarheid in zijn eigen handen en begint zachtjes te zingen. Nu laat u, Heer, uw dienaar in vrede heen gaan, zoals u hebt beloofd, want met eigen ogen heb ik de redding gezien die u bewerkt hebt voor alle volken. Zou die priester het nog hebben zien gebeuren, zo vanuit een ooghoek? Wat zal hij dan gedacht hebben? En de anderen in de tempel met hem, want ja, wat is er nu aan dit kind te zien? Is die man wel goed bij zijn hoofd? Wie is die man trouwens? Die man is Simeon. En zijn naam vertelt eigenlijk al wie hij is. Want Simeon komt van het Hebreeuwse werkwoord shamar, wat horen betekent. Het is een naam die doet denken aan het bekende Shema Israël. Dat is de tekst die op een rolletje geschreven staat in de kleine koker op de deurpost van elk Joods gezin. Het is ook de tekst die iedere Jood uitspreekt als hij denkt dat zijn einde is gekomen. Hoor Israël, de Heer onze God, de Heer is één. Gij zult de Heer uw God liefhebben met geheel uw hart, geheel uw ziel en geheel uw kracht. En gij zult zijn geboden onderhouden. Simeon dus, hij die hoort. Dan weet ik niet hoe u dit ervaart, maar ik denk wel eens dat dit in onze wereld bijna een zeldzame kwaliteit aan het worden is. Je hoeft de krant maar open te slaan of je leest over iemand die een schreeuw om aandacht geeft. Die gehoord wil worden. Die erom vraagt terecht gedaan te worden. Denk aan onze boeren, zorgmedewerkers, mensen met zorgen om het klimaat. Mensen die zich afvragen of ze met hun geld wel de winter door zullen komen. Er zijn velen in onze wereld die zich niet gehoord voelen. En je betrapt jezelf er soms ook op. Dat je het zomaar bij je langs laat glijden. Dat ook jij je oren gesloten houdt, omdat het nog niet eens zo eenvoudig is om er voor een ander te zijn. Om te horen en dan echt medemens te zijn. Wat ziet Simeon in dit kind dat hij in zijn armen neemt? Lucas omschrijft Simeon als een rechtvaardig en vroom man, die uitzag naar de tijd dat God Israël vertroosting zou schenken. Een man die zich dus een leven lang al had geoefend in luisteren en uitzien naar God. Een gelovige man die wat van God verwachtte. En het lastige van verwachtingen is dat je ze wel moet blijven voeden. Net als geloof. Dat is ook niet iets dat je in je broekzak hebt. Nee, de ene keer denk je het zeker te weten en dan twijfel je weer. Je hoopt op God, je zoekt hem, maar je kunt het niet laten stilvallen. Alleen wanneer je er actief mee bezig blijft, dat je aandacht houdt, dan hou je open ogen om te zien wat er komt. En ik denk dan ook dat Simeon vanuit die levenshouding
heeft gezien en gevoeld hoe bijzonder het was, dat kind dat Jozef en Maria bij zich hadden. Het is vanuit dit vertrouwen dat hij heeft opgemerkt, hier gaat het om Gods eigen geliefde zoon. Dit kind is het licht voor de wereld. Ik hoorde eens een mooi gospellied van een a cappella vrouwenensemble, genaamd Sweet Honey in the Rock, waarin dit prachtig verwoord wordt. Het begint als volgt. For each child that's born, a morning star rises and sings to the universe who we are. In ieder kind dat geboren wordt, gaat er een heldere ster branden die het universum laat zien wie wij mensen zijn. Het heil dat naar ons toe komt, dat God ons geeft, dat is dus niet iets abstracts. Nee, het is een kind, het is een nieuw leven. En ik denk dat ieder die een pasgeboren kind ooit eens in de armen heeft mogen houden, dit kan snappen. Wat een kind kan betekenen. Soms is de geboorte van een kind in een familie letterlijk datgene waardoor ze samen opnieuw kunnen beginnen. Simeon voelt het aan, wat voor een licht dit kind is. En hij gaat ervan zingen. Het is een lied dat nog iedere dag gezongen wordt in de kloosters en in de Anglicaanse evensongs. In het Latijn heet het Nunc dimittis. Nu laat u, Heer, uw dienaar in vrede heen gaan, want mijn ogen hebben uw heil gezien. Simeon beseft, ik hoef niet langer meer te wachten. Ik weet nu, het komt goed met de wereld, want Gods Zoon is er. Er is een nieuw begin gemaakt. En toch, als zijn lied uit is, verandert zijn toon. Dan kijkt hij Jozef en Maria aan, hij zegent hen en hij waarschuwt hen. Weet wel dat velen in Israël door hem ten val zullen komen of juist zullen opstaan. Het licht dat in de wereld schijnt, zal immers ook diens donkere kanten laten zien. Jezus zal onrecht en liefdeloosheid aan de kaak stellen. Hij zal de mensen een spiegel voorhouden en hen uitdagen. En dit zal niet door iedereen met enthousiasme worden ontvangen. Er zullen mensen zijn die het licht van Gods geliefde Zoon niet kunnen verdragen. En het zelfs willen verduisteren, omdat ze beseffen, maar dit vraagt ook wat van mij. Wat dat betreft leert Simeon je dat kerst niet alleen maar een suikerzoet gebeuren is. Nee, kerst laat juist ook zien dat er iets van jou verwacht wordt. Als predikant ben ik ooit begonnen in een ziekenhuis in Rotterdam. Ik was daar ziekenhuispredikant. En onderweg van huis naar het ziekenhuis kwam ik vaak langs een grote flat waar op de gevel het volgende stond. Simeon en Anna. En u heeft vast wel door, het ging hier om een verzorgingshuis. Een plaats voor oudere mensen, zoals Simeon en Anna. En toch, zelfs al ben je oud, zelfs al woon je in zo'n woonzorgcentrum omdat je de zorg nodig hebt, en dat is iets waardoor je je heel klein en kwetsbaar kunt voelen, dan nog leren we vandaag uit het evangelie. Gods licht is ook in jouw leven. En jij bent hoe dan ook nog altijd zijn geliefde kind. Hij die komt ook om jou. En vanuit die gedachte kun je ook op hoge leeftijd nog altijd een licht zijn in je omgeving. Misschien juist wel. Misschien zijn het juist de ouderen, de kwetsbaren en de armen. Want die kunnen zich goed inleven in wat een ander soms in het leven te verstouwen krijgt. En die weten ook hoe kleine gebaren nog altijd een ander kunnen laten voelen, ik ben er voor je. Ontvang dus in deze donkere dagen het licht der wereld dat komt. En wees zelf tot een stralend licht.
Amen. Laten wij danken en bidden. Hemelse Vader, vaak ontwijken wij wat er donker en bedreigend is in ons leven. Lopen we om de moeilijke vragen heen. Want het lijkt zoveel eenvoudiger om gewoon onze eigen gang te gaan. En om niets meer te verwachten. Wij danken u als wij vandaag weer wat moed hebben gekregen om ons open te stellen. Omdat we beseffen dat u ook, dat u juist in ons donker aanwezig wilt zijn. En we bidden dat wij onze ogen voor uw licht durven openen. We bidden voor al die mensen die in het donker leven. Voor wie huis en haard zijn kwijtgeraakt door het geweld van de natuur of van mensen. Voor wie getroffen zijn door een verlies dat bijna te groot is voor woorden. Voor wie zich als een speelbal in handen van anderen voelt. Voor wie gekwetst is door de mensen om zich heen. Voor wie weet dat de tijd van leven afneemt door ziekte. Voor wie worstelen met ziekte of met de ouderdom. Voor wie een geliefde hebben verloren of dreigen te verliezen.
Voor wie nauwelijks energie hebben om de dag door te komen. Voor wie zich grote zorgen maken om de toekomst. Heer, wij bidden voor allen om vertrouwen. En dat u hen in het donkerste donker zoekt en vindt. Dat zij dan niet de ogen zo stijf dicht doen, dat ze dat niet meer kunnen opmerken. En Heer, dat wij in hun donker aanwezig durven zijn. Als medemens. Als trouwe, helpende handen. En in de stilte noemen we datgene wat een ander niet voor ons verwoorden kan. Al onze gebeden komen samen in het ene gebed dat Jezus ons leerde. Laten wij samen bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in de eeuwigheid. Amen. Dan is er nu de gelegenheid om uw gaven te geven. En als slotlied zingen we Nu daagt het in het oosten.
Gaat dan van hier als kinderen van het licht, gedragen door de zegen van onze Heer. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede.